Van oppositie tot coalitiepartijen. De verdeeldheid is groot in de Vlissingse Raad over de komst van 1100 asielzoekers. Vlissingen is herstellende van een financieel debakel. En dan kunnen we dit soort dreunen, want het zijn echt dreunen voor het imago, dreunen voor de samenleving in Vlissingen, gewoon niet hebben. En verder in deze Zeeland nu vandaag. Russische handel Zeeuwse havens toegenomen. En deze dames zien eindelijk weer de zee. Goedenavond. De gemeenteraad in Vlissingen is verdeeld over het plan om 1100 asielzoekers op te vangen op een cruiseschip in de buitenhaven. De raad praat vanavond over het voorstel. Gisteren maakte het college van BMW het plan bekend. Het Rijk heeft alle eisen ingewilligd die Vlissingen stelt aan de opvang van 1100 asielzoekers. Er komen genoeg huisartsen en politieagenten en ook zullen er voldoende recreatiemogelijkheden zijn. Het cruiseschip komt te liggen tegenover de oude marinekazerne in Vlissingen, waar nu al honderden asielzoekers worden opgevangen. En we gaan naar het gemeentehuis in Vlissingen. Daar staat voor ons Ariane Lafort. Ja, Ariane, een verdeeldheid in de gemeenteraad. Hoe ziet die er in de praktijk eigenlijk uit? Nou, de Vlissingse gemeenteraad telt 27 raadzetels. We hebben met een aantal mensen gesproken. Daarvan zeggen 13 voor de komst van de asielzoekers te zijn en 11 stemmen tegen. Dan heb je ook nog mensen die er niet zijn of die nog twijfelen. Maar even voor de duidelijkheid, er valt niks te stemmen vanavond. Want het gaat om een collegebesluit en de partijen in de gemeenteraad mogen vanavond hun wensen en hun bedenkingen kenbaar maken. En dan kijkt het college wat ze daarmee doet. Maar er is toch duidelijk oppositie tegen het idee. Een van de opposanten, dit is de oppositiepartij POV, fel tegen dus de komst van de asielzoekers. En die komen vanavond met een motie. Er komen bijna 1600 mensen daar op een kluitje te zitten. Een aantal in de kazerne, in de voormalige marineskazerne en een aantal op dat schip. Die kunnen daaraf, die gaan rondzwerven, die krijgen de vrijheid en dat mag natuurlijk ook. Alleen dat heeft een enorme impact, ook als je kijkt naar het hoge criminaliteitscijfers rond de AZC's in Nederland. Dan hou ik mijn hart vast. Het is geen discrimineren, het is gewoon zo'n grote groep die hier dan komt. En we hebben er 500 nu en dat gaat prima en daar heeft de POV ook totaal geen probleem mee. Zet je er 1100 bij, dan wordt die groep veel te groot. Ja, en dan kunnen we dit soort dreunen, want het zijn echt dreunen voor het imago, dreunen voor de samenleving in Vlissingen, gewoon niet hebben. Harde woorden van oppositiepartij POV. Ook andere partijen zitten met de komst van de 1100 asielzoekers in hun maag, maar tellen hun knopen. We willen het eigenlijk niet, maar we gaan het niet tegenhouden. En wat ligt er nou aan ten grondslag? Regeren is vooruitzien. We weten dat de nood enorm hoog is in Nederland. Als de gemeente het niet vrijwillig doet, dan komt er gewoon een aanwijzing. En nu zijn we in omstandigheden dat het college eisen kan stellen. Hebben ze ook gedaan. Hè? Misschien heb je de raadsinformatiebrief gelezen. Nou, dat ziet er gewoon heel goed uit. Aan alle voorwaarden die Vlissingen stelde is voldaan. Ja, nou precies. En dan komen er vanavond nog wellicht een paar bij. Want wij hebben ook nog wel 2 of 3 puntjes. Maar als we zo meteen een aanwijzing krijgen, ja, wat hebben we daar nog te vertellen? Niets, dan zeggen ze dat schip komt daar te liggen en klaar is Kees. Ja, Ariane, we hoorden net al dat de gemeenteraad er niet over kan stemmen. Maar wat staat er vanavond dan nog wel op het spel? Nou, in ieder geval de onderlinge verhoudingen zou je zo kunnen zeggen. Want als je dan ziet dat binnen de coalitie dat 2 partijen, de VVD en ook de partij Soeburg-Ritem, en deze PSR is de grootste partij in de Vlissingse gemeenteraad, dat die 2 partijen tegen zijn. Ja, op zo'n gevoelig onderwerp, dat heeft gevolgen voor de verhoudingen binnen de coalitie. Ariane vanuit Vlissingen, dankjewel. Rusland was het afgelopen half jaar de belangrijkste handelspartner van de havens van North Seaport, ondanks de oorlog in Oekraïne. Dat blijkt uit de halfjaarscijfers van het havenbedrijf. De Russische handel nam de afgelopen 6 maanden zelfs toe met 20%. Dat komt waarschijnlijk doordat bedrijven grotere voorraden hebben aangelegd van goederen waarvoor binnenkort een handelsboycott geldt. In totaal nam de overslag in de Zeeuwse en Gentse haven met 10% toe tot 37,5 miljoen ton. Ruim 100 boeren zijn met een trekker gisteren naar de raadsvergadering van de gemeente Veere gereden om hun onvrede over de stikstofplannen van het kabinet duidelijk te maken. Ze vroegen de gemeenteraad om steun. We hebben het beruchte kaartje ook bekeken en veel boeren trekken daar hun conclusie uit van nou ja, wat dat voor ons voor toekomst is. En die is dus hier op Veere eigenlijk minimaal. Want ja, voor het platteland van Veere is dit echt funest. Want in een groot deel van de gemeente moet de stikstofuitstoot met 50% worden teruggebracht. De steun waar de boeren om vroegen kregen ze. De voltallige raad stemde voor een motie waarin wordt opgeroepen om samen met de provincie hun zorgen te uiten in Den Haag over de stikstofplannen.
Kom maar. Hé, Moniqueje. Kijk eens. Ja. Vanaf 2024 is het niet meer toegestaan om bepaalde huisdieren in huis te nemen of te fokken. Dat heeft het kabinet besloten. Voor Alwin van Hezen uit Terneuzen verdrietig nieuws, want zijn grote hobby, het houden van onder andere stokstaartjes en vosmangoestes, moet dan stoppen. Ik doe alles voor de dieren. Ik geef ze het beste, of ik probeer ze het beste leven te kunnen geven. En dan wordt dan maar weer door een of andere stropdas uit Den Haag gezegd van dat mag niet. Met de nieuwe regels moet dierenleed worden voorkomen. Van Hezen ziet liever in plaats van een verbod minimale eisen waar hij aan zou moeten voldoen. Een stokstaartje moet minimaal, ik noem maar even een voorbeeld, 20 vierkante meter ruimte hebben. En genoeg een verwarmd binnenhok. Als jij dat kan geven aan dat dier, mag jij dat dier houden. En zo niet, ja, in beslagname en weg. Heerlijk. Echt strandweer was het niet, maar dat maakte voor 5 dames van een verzorgingshuis in Domburg niks uit. Ze werden meegenomen naar het strand. Een echt uitje, want ondanks dat ze op nog geen 2 kilometer van het strand wonen, zijn ze er in jaren niet geweest. Je kan me geen groter plezier doen als dit. Eerlijk waar. Zo leuk. Ja, vind ik wel. De zon en de zee, zand tussen mijn tenen wil ik niet. Vorig jaar organiseerde zorginstelling SVRZ voor het eerste stranduitjes. Die waren zo'n succes dat ze nu opnieuw een hele week met verschillende bewoners de zilte lucht opsnuiven. Ik vind het gewoon kostelijk. Ik ben nou eenmaal een waterrot. Ondanks dat ik uit Rotjeknol kom. Lekker zout. Heerlijk. En in totaal neemt de zorginstelling deze week 70 mensen mee naar het strand om lekker zilte lucht op te snuiven. Ronel Roger uit Nieuwerkerk timmert als atleet aardig aan de weg. Het talent heeft ze niet van een vreemde. Ze is immers de dochter van tweevoudig wereldkampioen Nelly Koman. De 22-jarige atlete is volop in training, want ze heeft grootse plannen met haar sportcarrière. Moeder en dochter samen op de atletiekbaan aan het trainen voor de volgende wedstrijd. Ronel heeft haar eigen trainer Henk Kraaienhof, maar haar moeder springt bij waar nodig. De 22-jarige atlete is nog maar 4 jaar aan het hardlopen en dat ze überhaupt voor deze sport heeft gekozen, was niet vanzelfsprekend. Ik mocht eerst niet hardlopen. Voor mijn 16e? Eigenlijk helemaal niet. Helemaal niet. Nee. Ik denk, toen ik begon met hardlopen, vond je het echt verschrikkelijk in het begin. Echt waar, ze vond helemaal niks. Maar niet om de dingen die ze heeft bereikt. Want dat is natuurlijk, ik denk als je goed wil worden in een sport, zijn dat de mooiste dingen die je kunt bereiken om wereldkampioen te worden en Europees kampioen en alle dingen van de wereld te zien. Maar ze vond de wereld niet leuk. Dus ze dacht van nou, daar wil ik mijn dochter niet in hebben. Maar ik heb niet geluisterd. Kijk je uit. Keurig. Sporten was altijd een belangrijk onderwerp in het gezin. Ronel ging tennissen en was ook op het hockeyveld te vinden in Zierikzee. Toen ze ging studeren werd ze toch nieuwsgierig of ze iets van het talent van haar moeder had geërfd. Toen ben ik naar Henk gegaan, heb ik een DNA-test gedaan, heb ik sprongtesten gedaan. Moest gaan sprinten voor hem en mama was toen meegegaan. En toen kregen we de resultaten van de DNA-test en ik wist nog heel goed, we zaten met z'n allen in zijn kantoor in Laren, met zijn vrouw erbij, Verena, en met mama erbij. En die twee keken elkaar aan, Henk en mama. En Henk zei van, nou Nel, ze is beter op papier dan jij. De tweevoudig wereldkampioen stond niet meteen te springen bij de uitslag van haar dochter. Op 1 voorwaarde mocht ze op atletiek. Als Koman haar oude trainer Henk Kraaienhof Ronel ging trainen. Met succes, want ze is laatst nog 8e geworden op de 60 meter NK Indoor. Een onderdeel waar Koman zelf ook in uitblonk. Het moederhart blijft het spannend vinden, maar ziet ook veel vergelijkingen met zichzelf. Ik weet nog de eerste keer dat ze aan het trainen was met Henk, was in Hengelo. En Henk Kraaienhof, zijn moeder woont in Hengelo, dus Ma Kraaienhof en ik zaten op de bank. En Henk liep samen met Ronel. En zijn moeder en ik kijken elkaar aan en zeggen, déjà vu. De manier waarop ze liep, de manier waarop ze iets deden, de manier van doen en laten was precies hetzelfde. En als je van dat goede DNA hebt, moet je ook groots durven dromen. We zijn nu bezig op de weg om Parijs te halen, 2024. Dus dat is het doel. Het korte termijn doel is natuurlijk om gewoon keihard te lopen en op het NK goed te presteren. Dus jullie gaan samen naar Parijs? Ja, Parijs is wel 5 uur rijden. Ah joh, we gaan met de trein. Met Thalys.
In de hoofdrol vandaag donkere wolken en wind. En dat was een bij vlagen stevige met windkracht 6. En dat bij maximaal 19 graden. Vanavond minder wind en morgen overheerst de zon weer bij maximaal 20 tot 23 graden. De dagen erna ongeveer hetzelfde met misschien nog een klein buitje op zaterdag. En tot zover Zeeland UVO vandaag. Die we begonnen met de verdeeldheid in de Raad van Vlissingen. Over de komst van 1100 asielzoekers. Waarover vanavond wordt gesproken in de raadsvergadering. En over die afloop houden wij u uiteraard op de hoogte via onze site en in de app. En voor nu nog een fijne avond.